त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्युर्मोक्षीयमामृतात्. Kijkers en luisteraars, van harte welkom. Namaskar, Ram Ram, goedendag. Het is weer een mooie dag om bewust te worden van onze omgeving. Tijd, de tijd die wij kennen, zo'n uur en zo'n uur. Maar er is een tijd van gaan, komen en weer gaan. Er is ook een tijd, kalam, mahakal kalam kripalam, gunagar sansara param natoham. Een eindeloze tijd, die we eeuwig noemen. Binnen de Shastras, de oeroude geschriften, is er gesproken over de yugas, de tijdperken. Satyuga, Treta, Dwapar, Kali Yuga. We zitten nu in Kali Yuga, de Kali-tijdperk, het zwarte tijdperk. Kali Yuga kan ons verrassen. Kali Yuga, de tijd kan ons heel slecht verrassen. We kunnen beïnvloed worden door Kali Yuga, de zwarte tijdperk. Kali Yuga, Grase Dharma Sab. Dit is een stukje uit de Ramcharitmanas. Tulsidas Ji, die schrijft: wees voorzichtig. Wees bewust. Leef bewust. Kalimal Grase Dharma Sab. Lupta bhaye sat granta. Dam bhina nijamata kalpa kari pragata kina bahupanta. Kali Yuga, die is alomtegenwoordig. Kalimal Grase. En die kan jou plotseling in een flits jou te pakken krijgen. Dharma Sabha. En die kan zelfs de mooie dharmas, jouw mooie plicht, ook vernietigen. Lupta bhaye satagrant, vernietig alle mooie kennis. Je bent zo bewust mooie kennis opgenomen, maar de invloed van Kali Yuga kan maken dat wij alles vergeten en onszelf overgeven aan de slechte, de demonische eigenschappen. De mooie kennis, de zuiver kennis, spirituele kennis van de Rishi Munis, die worden zo vernietigd. Dan beginnen, wees voorzichtig met de demonische eigenschappen daarbuiten. Dan beginnen, nijamata kalpakari, want ze hebben hun eigen denkwijze, die jou naar onder zal trekken. Pragatakina bahupant. Ze hebben zoveel stichtingen, zoveel organisaties in elkaar gezet, alleen om jou neer te halen, zodat de spirituele, zuiver kennis geen plaats meer krijgt. Bhaye log sab moha was. Moha,
Kaam, krode, lobe, mogen, madden zijn de demonen. Die zijn de echte demonen. Ga je ze daar buiten zoeken? Het is waste of time. Zoek het hier. Kaam, krode, lobe, mogen, madden. Ahankaar, hoogmoedigheid, lust, gierigheid, boosheid. Biologische bemogen was heel veel mensen die worden, die laten zich leiden door de demonen. Mogen was lustig, materialistisch worden ze. Grase, Shubha karma. Juist wat gedaan zou moeten worden met het lichaam, het mooie karma, die zou gedaan moeten worden met het lichaam, wordt verwaarloosd. Sunu Harijana, Gyana Nidhi, Kahu Kachuk Kalidharma. Tulsi Krit Ramayana, Uttarkand mee. Er is een hoofdstuk, de Uttarkande. Daarin staat dit alles beschreven. De Kalyuga Dharma. Hoe Kalyug zich zal functioneren. De karakter van Kalyuga, de eigenschappen van Kalyuga, is beschreven in de Uttarkande. Maak tijd, ben je Hindi machtig, lees. Je gaat jezelf ook daarin ontdekken. Je hebt ook plaatsgenomen in de Kalyuga. Dat is wat we gaan zien. Tamas dharma. Er is een tamas dharma. Tamasic. Sattwik, rajasic, tamasic. De gunas. Eigenschappen. Sattwik, zuiver eigenschappen. Rajasic, arrogant. En tamasic, zeer slechte eigenschappen. Tamas dharma karahi nara japa tapa barda mukhataan. De tamoguna heeft de mens overgenomen. Slechte gedachten, vernietigen, hebberigheid. Dat is de tijd nu. Heel jammer. Zijn informaties. Goede activiteiten zijn ook informaties. Slechte activiteiten zijn ook informaties. Zoals ik eerder verteld heb, de Atma, de Sattachita Ananda. Het is een bron. Daar wordt alles opgenomen. En dat zien wij terugkomen. Bij een geboorte zien wij de mooie zaken, slechte zaken. Zijn informaties die gekomen zijn vanuit het verleden. Het heden, we zijn mens, we kennen het verschil, zo. We moeten een keus maken. Willen we weer in dezelfde cyclus, of willen wij ons ontkoppelen van het slechte en richting het goede gaan? Mensen, ik wens jullie het beste. Het zijn kennis, het zijn informaties vanuit de shastras. Shastra bedoel ik mee, zijn de rishis, de munis, de spirituelen, de intellectuelen. Die heeft alles al voorgeschreven. Wij hebben het in handen. We zouden goed gebruik van kunnen maken. Ik wens jullie het beste. Maak het beste met het lichaam. Want we willen terugkomen. Dan gaan we met het lichaam terugkomen. En we gaan het beste van genieten.
God zegen jullie allemaal en mogen vrede heersen op de planeet aarde. Sahana bhavatu, sahano gunattu, sahaviryam karvavahe, tejasvinamdhitavastu mam vidvishavahe. सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्य त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। धन्यवाद।